Welkom terug en leuk dat je weer kijkt hier op YouTube. Mensen, wij van de Dutch Beer Collective kregen onlangs bierpost vanuit Noord-Holland. Plaatsje Bergen, ligt vlakbij Alkmaar. En het mooie vind ik nou juist, ik ben opgegroeid aan de westkant van Alkmaar. En dat is echt tegen Bergen aan. En daar brouwen ze ook bier. Ik heb voor de moersleutel aangetrokken. Ja, Alkmaar, moersleutel. Nee, ik woon niet meer in Alkmaar. Ik woon nu in Utrecht. Al 8 jaar of zo. Bevalt me echt meer dan prima. Maar toch leuk om enorm opgewonden te zijn. Oftewel stoked. Oh, mooi. Ja, ik maak hem gewoon. Pardon, patsch. Stoked te zijn over dit bier. Het is stoked met een uitroepteken. Check it out. Super tof. Unfiltered lager, brewed below sea level. Dus gebrouwen onder zeeniveau. En ja, uit Bergen, Noord-Holland. Wat staat er allemaal op? Staat op drop-in, get barreled by a bottom fermented Bergen brew. It's beer, ride on, get stoked. Ik ben behoorlijk stoked, dus ik ben heel erg benieuwd. Staat bij batch 1, ingrediënten, water, gerstemout, hop en gist. Gebrouwen door brouwerij Hütte Claus, Albergen, Nederland. Donker en koel bewaren, tenminste houdbaar tot zie hals fles. Even kijken. Juni 2022. Ze is nog lekker lang houdbaar. 5% aan alcohol. Ik hoop dat het gewoon een goede lager is. Laten we hem gewoon openmaken. Niet lager, maar hoger. Ja, ik lul weer slap. Dat heb je op de vrijdagmiddag. Oh ja, het is vrijdagmiddag hier. Ik weet niet wanneer die online komt, maar het is vrijdagmiddag. Ah, stoked mensen. Werk zo stoked. Here we go. Ja, en ik kan altijd wel enorm genieten van een goede lager. En bij het uitschenken ziet hij er al echt wel mooi uit hoor. Prachtig mooi. Kleine bubbeltjes, witte schuimkraag. 2,5 vinger. Ligt aan hoe dik je vingers zijn. Moet ik toch even benadrukken. Tof. Oké, zit er niet helemaal in. Past niet helemaal in. Misschien als die wat meer gezakt is. De rest schenk ik straks wel bij. We gaan snel naar de neus. Ah, bier uit Bergen. Here we go. Ja, ruikt goed. Ja, het ruikt heerlijk. Crispy. Echt een beetje dat crispy. Nou, niet een beetje. Crispy. Beetje broodachtig. Ook zeker wel echt heel fijn van smaak. Gewoon een hele volle, goede lagergeur. Ja, dat mag ik wel. We gaan hem snel proeven. Bier uit Bergen. Nogmaals, kan ik niet vaak genoeg zeggen. Cheers. Lekker. Smaakt echt heel clean. Clean, moutig, vol. Vooral echt dat crispy. Smaakt echt heel goed hoor. Wauw. Heel mooi gebrouwen. Batch 1. Ja. Vind ik knap voor de eerste batch. Hebben jullie echt geen testbatches gedaan? Ja, ik denk het wel hè. Nou, dan mag je dit wel batch 1 noemen. Want het is de officiële, uiteindelijk door jullie goedgekeurde bier. Smaakt erg goed. Lekkere lager. Niks mis mij. Dus gezuiver moet geven aan het bier. En dat moet ook vandaag op deze vrijdag. Prachtig mooi. Begin het bier. Voor deze vrijdag. Hij krijgt van mij 7,5. Heerlijk. Echt vol van smaak. Niks mis mij. Knap gebrouwen. Hij is niet kraakhelder qua kleur, hij is een beetje hees. Maar hij smaakt echt heerlijk. Heerlijk. Het is redelijk zonnig buiten. Dus je weet wat ik ga doen. Nog even lekker in mijn tuin zitten. Oh.
Stoked. Hartelijk dank voor deze bier. Voor dit bier. Hallo, gaat ie. Knip het er niet uit. Want het is zoals het is. Bedankt voor het bier. Ik ga hem lekker opdrinken. Ik wil jou bedanken voor het kijken, liken, delen, abonneren. Ben je nog niet geabonneerd? Dan wordt het wel tijd. Ja, toch? We gaan richting die 1000 abonnees. Kan het niet vaak genoeg zeggen. Nogmaals, bedankt voor het kijken. En uiteraard hoop ik jullie de volgende keer weer te zien. En ja, neem gewoon een stoot. Ja, toch? Heerlijk. Proost. Cheers.